Zowat Els en Ian hier verwachten dat Sven Kramer Frieske sporter van 2010 worden zou. Omdat hij goud en brons wint op de Olympische Spelen in Vancouver. En dat hier ook wereld- en Europees kampioen allround wordt. De vernuivering van een soort meesken die deze prijs was nooit Turner Epke Zonderland. Sven Kramer had zijn twijfels, zo zei hij juster in Boppenslag Café. Als het net best, dan is het bij orde galas kreeg ze. Als het net best, dan wist hem sowieso niet. Is het zo? Nou ja, dat is vaak wel zo, ja. Dus als er wel bij wie is, dan is het wel doen? Nou ja, dat hier, dan heeft in ieder geval een grotere kans, ja. Echt weer? Ja. Maar die Ustad is het toch al vast? Oh, dat weet ik niet. Dat denk dat er misschien wel sjoemel is? Nou, dat weet ik niet. Daar ging in instantie net van uit. Nee. Maar die weet het nooit. De organisatie van de sportprijs is bot teleurgesteld en vindt de uitspraken van Kramer onterecht. Ik vind het jammer. Het was ontzettend leuk voor Stijn. En wat Jildert Annemijk zei van... ja, het is altijd subjectief. Dat weten we. Het is jury. En er zit net seconden op. Maar het was een heel leuk feest. En dan komt dit heel erg in het nijs. En dat vinden we natuurlijk hartstikke jammer. Sven zei... ja, als je net komt, dan kan je hem ook net winnen. Wat klopt het ervan? Nou, ik denk net zo volle. Vorig jaar wie hij er ik net. Had er wel won. En toen hadden we mijn telefoonverbinding die, maar het bouwmeester het vorig jaar won, wie er net. Irene Wust had dit jaar won, wie er net. Dus ik denk net dat dat een goede reden is. Van joemelarij is nevens vrouw Mulder per vast geen sprake. De reacties van het publiek worden door een computer verwerken. Het publiek had deze keer heel erg voor Epke gekozen. En daar ben ik wel redenen voor. Vorig jaar wie een krek de Olympische Spelen geweest. Die telden officieel net mee voor het jaar 2000 jongen. En toen zeiden we dat ze een heel soort stemmen kregen. Nou, dit jaar werkt het krek andersom. Die Olympische Spelen tellen wel mee, maar die ben alweer uit gedachten van meesten.